Vindt u dat geen prachtig treintje? Dat is een uniek exemplaar, hè? Helemaal opgepoetst. En uit 1892. Zoiets vind je niet meer in Nederland. Deze staat dan ook in Zwitserland. En elke dag zeult hij 1 of 2 wagentjes vol met toeristen de Roodhorn op. Zo'n 2000 meter staan we hier boven Brienz in het Berner Oberland. Nou vraagt u zich misschien af wat dit pronkstuk dan eigenlijk wel te maken heeft met de Nederlandse spoorwegen. Het antwoord is helemaal niets. We vonden hem alleen zo mooi dat we hem even wilden laten zien, nou we toch in Zwitserland waren. En we waren in Zwitserland omdat we met u willen gaan rijden. We willen gaan zitten met u in de Trans Europa Express, de Edelweiss van Zurich naar Amsterdam.